Deze zaal met een hartzaak, deze apparatuur aan. Dan gaan we net even door handwerken en dergelijke. Maar... Ik ben hier dus om de mensen wat wegwees te meidje en even wat te vertellen over het spul wat hier al hier is en zo. En waar gaat de tentoonstelling deze keer over? Wat je zien kan is in handzaak, borduurwerk en dergelijke. Maar binnen de vrouw je het algemeen ik net een expert als het gaat om dit woord te braadje. Nou, want er staan twee maatjes noemen en die moet je al vertellen. Ja, eigenlijk moeten we hier een beetje verstaan van Hanno, maar... dat groeit eigenlijk. Ach ja, een prachtig verstaan houden we er net van, maar wat we ervan weten, dat vertellen we dan wel graag. Hou je deze beschilderen? Dit stelt Jezus gekruisigd op Golgotha voor. En dat is dus echt maken terug misschien wel een boerinnen. Leeuwen ze je hem wel een beetje? Ik denk het wel. Ja, die had toch wel een beetje vertrouwelijk gezegd. Ik heb wel een vlakke baan, want even ben En in de wedstrijd ben we zeker al hier wel bekend. Yes. Toch? Ja. Je vindt het wel een mooi putje. Een beetje maar de vrouw hier rondstappen, mooie praatjes horen. Ja. Als er een stuk of 5 zo'n rond staan, dan hou je anders al niks meer te zeggen wat dat betreft. En daar hebben we dus tegenwies mee, met zulke oude letterlappen. De voorzitter die gaat er alweer van trouw, die laat jou het vertellen. Ja, die is met mij orenmeesken bezig. Hè. Die ga ik wel eens een paar klanten, daar we even wat aandacht door schenken moeten natuurlijk. Hè. Maar je maakt je hem er nog maar even goed in verdiepen, want als dit daar nu stuurd wordt, dan wordt het je tapdroogte. Zo wel. Waar weet. Nou, dat hoop je wel. Misschien rond dan, als heer. Ja. Dan hoop je weer dat hier heel wat mensen op loskomen. Ja, zo is. absoluut. Nou, dan gaan we eerst naar Trianka. Hier is het orakel. Beppe zou we gaan nemen. Trianka die is geboren in 1977. En wij denken, maar we weten dat net zeker, dat het de oudste draver van Nederland is. Ja, de tosken ben eruit. Scott Jolien, ik heb met mijn naam toen in de bak deze kiers. Ze eet dus slobber, bij mij dus een papje. Krachtvoer is er nog wel redelijk goed binnen krijgen. En nu op shutten voor de leeftijd natuurlijk nog een paar keer. En dan zullen we haar even ophellen. Dit is een plaatje. Nou, maar even zien. Dit zijn de gouden benen van de Trianka. Ze is altijd een beetje wif, ze is altijd wat skrikkerig. Nou, dat geven we dan. Ja, daar gaat ze, ja, dat is een streep. Mooi, hè? Nou, even lekker hier. En ze had 23 toen gewonnen winsom. Dat is van een hinder toch redelijk prottig. En dan ga ik naar dan binnen, dat gaat om bekijkt natuurlijk. Hè. Ze zeiden wel, ja, wat heeft nou aan de hinder verzien, hè? Nou, dan zei ik, jongens, ik had er een little place kunnen overhouden, hè? Oh ja, ja, ik zeg, ik ben mijn grutten begonnen. Ik heb daar mooi zijn op begint ze wel te draven. Dus wel, hoe licht dat ze erin? Nee? Het zit er nog in, hè? 24 hier, dat is zo zeker. Je hebt geen rollator nodig. Nee, dit rennen van de brandweer. Als je van hinders houdt en je vindt dat leuk, en dan mag je dat ik alles verhoor. Dus met Trianka ik zo, nou, die bloot zo lang als het kan. En we hopen heel lang, maar
als je een beetje realistisch bent, dan is het misschien 1, 2 jaar nog op zijn mooist, op zijn best. En dat zal het wel gebeuren. Ja. Van de week zei je, Jan Westel, du bent 65 en Trianke is 35, te jaren ben je 100. Het zijn meer natuurlijk door de leeftijd van Hinder dan van mij, maar op zich wel heel bijzonder. Nou, we zijn verder, want er moet nog heel wat gebeuren.